ziet u ook wel, de lijn 19 wordt vaak gebruikt voor studenten om dan in de week te verblijven in Breda. En dan komen ze terug, ik zeg vandaag is het maandag. Ik dacht ook, ja, de bus 20 komt er al aan. Voilà, daar is die. Dus dat is de bus 20 komende uit Goes via Terneuzen. De aankomst hier, we moeten uitstappen. Hier heb je ook lijnbussen. De bus is toch gestopt aan Noorderplaats en dus hier de halte Noorderplaats.